Eten! Vanaf kleins af aan eigenlijk al. Voordat ik de opvang had, had ik al een hele hoop konijnen. Ooit begonnen met 2 en nu lopen er ongeveer rond de 70 hier. Hier lopen voornamelijk mijn eigen konijnen en ook een aantal opvangertjes die opnieuw gesocialiseerd moeten worden. En dan als ze weer klaar zijn voor adoptie, dan kunnen ze voor adoptie. Heel veel mensen denken van nou, konijn heel simpel, we stoppen hem in een hokje, we geven het eten, we geven het drinken. Maar ze zijn boven de hond en kat worden ze het meest gedumpt en niemand begrijpt ze. En ik vind het belangrijk dat mensen zo kunnen zien van nou zo hoort een konijn eigenlijk te leven, deze ruimte. Niet iedereen kan het bieden, dat is begrijpelijk. Maar minstens 2 vierkante meter is echt wel voor ze nodig. Ja, en dat begrijp ze wel? Ja. Ja, ik vind het heerlijk, zoals dat stoeltje hier ook staat, gewoon lekker bij gaan zitten, lekker naar ze kijken. Ik vind het gewoon hele geweldige dieren, daar kan ik niks anders over zeggen. En hij dan ook heel gesprekken met ze? Hoe gaat dat? Als ik zelf ook van die hele moeilijke dagen heb, kan ik gewoon lekker bij ze gaan zitten. Dan ga ik gewoon hele gesprekken met ze hebben. Dan praat ik er gewoon lekker tegen. Ze begrijpen me toch niet, maar het is lekker om gewoon lekker zitten, lekker praten. En ze eigenlijk al je namen? Iedereen heeft een naam en ik weet ze allemaal uit mijn hoofd. Ja? Ja. Dit is Snowy, dat is Darcy. Daar is de kleine Tiny. Nou, de grote baas is Theodor. De nieuweling. Dat is de nieuweling. Dat is Abrikoosje. Dit is Abrikoosje. Hey. Abrikoosje is ook een meisje. Oké. Maar professioneel konijnenknipster? Ja, konijnentrimster. Ja. Hoe word je dat dan? Ja, met een opleiding. Die bestaan ook. Ja? Ja, zeker. En het is voornamelijk gewoon heel veel ervaring opdoen. Dus ik vind Nou, het dat kan niet wel. Dat kan hier zeker, ja. En dat is heel fijn. Ze zijn ook niet de makkelijkste dieren om te trimmen. Nee, ze zijn heel bewegelijk vaak. Als je een beetje te lang bezig bent of je pakt ze vast en dan hebben ze geen zin in. Dan kunnen ze best eens een keer bijten of een keer krabben. Jeetje, Ja, ze zien er zo lief uit. ja. Zijn ze meestal ook wel hoor. Maar geef je ze nou ook nog een bepaalde koep? Is dat... Bestaat dat niet bij konijnen? Nou ja, je kan natuurlijk van alles doen. Hè? Leuke punkenhaar hier of zo als je dat leuk vindt. Dus ja, het is net wat je wil. Of een soort snorretje kun je hier nog maken. Maar goed, dat doe ik meestal niet hoor. Maar Nee? het zou kunnen. Als mensen dat echt graag willen, Ja. dan kan dat. Naast mijn studie is het fulltime konijnen. En wat voor studie dat dan? Paraveterinair, dus dierenartsassistent in Leeuwarden. Heeft die Freun wel een beetje het virus? Hij is ook altijd wel met dieren bezig geweest. Hij heeft vroeger ook op paardrijden gezeten. Ik rij ook nog steeds op beide paarden. En hij vindt konijnen ook wel leuk. Nou, minder leuk dan dat ik vind. Wat is nou die grote dream dan? Naast een toekomstige baan hoop ik natuurlijk in de dierenartspraktijk wil ik dit fulltime wel blijven doen daarnaast. Omdat het is gewoon heel waardevol werk. Je ziet hoe slecht ze binnenkomen en hoe vrolijk en levendig ze weer een huis vinden. Dat vind ik gewoon belangrijk en erg leuk om te zien.